Goedenavond. Veel scholen, crèches, ziekenhuizen en verpleeghuizen die kunnen mede nog net draaien, ondanks al dat tekort aan personeel, door de melkertbanen, gesubsidieerde banen. En nu wil het kabinet daar maar liefst 20.000 van schrappen. En u begrijpt, al die mensen in die verpleeghuizen, crèches, ziekenhuizen en scholen zijn daar woest over. En die willen dat heel graag vertellen aan de staatssecretaris die dit klusje moet opknappen. En dat is meneer Rutte. En die was bereid met hen in discussie te gaan. En dat vinden wij fijn. Hartelijk welkom, meneer Rutte. 35 jaar bent u pas. Klopt. En nu al half Nederland overwegen. Dat is een knappe prestatie, moet ik zeggen. Oh, dat valt wel mee. We hebben natuurlijk wel discussie hier en daar. Maar ik denk dat het goed is uit te leggen waarom we dit doen. Want je zou zeggen, zo'n melkertbaan in tijden van werkeloosheid, dat is nou juist goed voor mensen om dat te doen. Waarom dan nu juist gaan schrappen? Dat klopt overigens. Hè. De melkertbanen hebben in het verleden en ook nu kunnen ze nog steeds helpen om mensen naar werk te krijgen. Naar gewone banen, noem ik dat maar even. Dus daar zou je nooit op gaan bezuinigen? Nee, zou je nooit omkomen op zo'n gedachte? Nee, er zijn twee problemen. Eén probleem is dat mensen te lang in die banen blijven hangen. Er is te weinig beweging van mensen in die melkertbanen naar gewone banen. Dus dat is probleem één. En er is feitelijk een tweede probleem. En dat is dat gemeenten op dit moment veel te weinig vrijheid hebben om zelf dat beleid invulling te geven. Ze zitten als het ware klem in dat instrument melkertbanen. Ja, dus heeft met die bezuiniging niks te maken? U bent alleen goed voor de mens? Over die bezuiniging. Zo simpel kan ik me daar niet van afmaken. Die bezuiniging heeft allereerst natuurlijk te maken met het feit dat er op de hele begroting bezuinigd wordt. Ja. U weet dat dit kabinet geld wil vrijmaken voor onderwijs, voor zorg en voor veiligheid. Ja, dat is een belangrijke prioriteit. Daar gaan we over, vanavond ook nog over praten, weet ik. Maar waarom nu juist dan op die melkertbanen bezuinigen? Nee, bezuinigen over de hele begroting. Ja, ook. Bij die melkertbanen is het zo dat een stuk van die banen niet is ingevuld. Dus een deel van die bezuiniging kan zonder pijn, zeg maar, omdat er toch nog niemand op zat. Ja, maar gaat u nou zeggen dat er geen ontslagen vallen? Dat kan voorkomen worden, als de gemeentes. Maar dat kan ook niet. Het kan ook zijn dat er wel ontslagen vallen. Het hoeft absoluut niet. Als je macro kijkt naar het totaal aantal melkertbanen in Nederland en je kijkt naar wat normaal gesproken van mensen in die melkertbanen naar uit die melkertbanen de beweging is, dan is het mogelijk om die bezuiniging op te vangen zonder gedwongen ontslagen. Maar dat die regie ligt bij de gemeente. Ja, die garantie kunt u niet geven. Kan die garantie niet geven. En wat u in elk geval zegt is nieuwe vacatures vervullen, dat is er niet meer bij. Als ik wethouder zou zijn nu, zou ik twee dingen doen. Ik zou geen vacatures invullen op de korte termijn en ik zou razendsnel. En ik weet dat een van de wethouders hier vanavond is, van Utrecht. Dus ik hoop dat we daar nog over te spreken komen. Ik zou razendsnel met sectoren als onderwijs, als gezondheidszorg, als politie aan tafel gaan zitten en zeggen: ik als wethouder heb nu veel meer beleidsvrijheid, die ik vroeger niet had. Ik heb nog steeds een gigantisch budget. Maar weet u dat? Hoe kunnen wij dat afspraken maken? Wat is beleidsvrijheid? Dat gaat meestal betekent dat heel geld, simpel, volgens nee, mij. Hè? Heel simpel betekent dat meneer Spekman van Utrecht nu, als hij iemand aan het werk wil hebben, eigenlijk alleen maar dat instrument melkertbanen ter beschikking heeft. Vanaf 2003 kan hij afspraken gaan maken met sectoren, onderwijs of zorg, en zeggen: zouden jullie niet een stuk van dat salaris van die personen willen betalen? Of zouden jullie niet iemand in dienst willen nemen en dat wij als gemeente dan een stuk van die van het salaris subsidiëren? Dus dat soort constructies worden mogelijk. Meneer Spekman, bent u ook zo tevreden over? Nee, helemaal niet. Oh. Nee, ik vind het een prachtig verhaal hoor. Maar zo werkt het niet in de praktijk. Want die melkbanen die werken vooral zeg maar, in de non-profit sector. Dat zijn vooral zeg maar, inderdaad onderwijs, zorg. Ja. Maar ook heel veel kleine organisaties. In de gehandicaptenzorg werken er heel veel. Voetbalverenigingen die erop draaien. Heel veel vrijwilligersorganisaties. Ja, maar u krijgt beleidsvrijheid. Ja, beleidsvrijheid is prachtig, maar je krijgt ook een korting voor Utrecht van 9 miljoen euro. En dat zorgt ervoor, wij willen dat niet zomaar doorschuiven aan al die maatschappelijke functies die wij zo nuttig vinden. En al die organisaties die zich helemaal in de rondte werken om de kwaliteit in de stad en in al die dorpen te versterken. En we zien nu dat door die bezuiniging komt dat in de knel. Want als wij zeggen tegen deze instellingen, en er komen ook Utrechtse instellingen, tegen die Utrechtse instellingen, ja, jullie krijgen maar zoveel mensen minder. Dat is voor een grote instelling misschien nog op te vangen. Dat merken we wel als inwoners van de stad. Ik als ouder natuurlijk ook van een dochter die ook een schoolassistent heeft. Maar wat vooral ook zo is, is dat kleine organisaties die bijvoorbeeld maar 3 mensen in dienst hebben, vrijwilligersorganisaties, daar gaan er 2 van weg. Want de eerste die worden niet opgevuld. Geen gedwongen ontslag. Maar die derde, daar kan dan de organisatie niet meer op draaien. Die zakt dan door het zand. Zo, en die derde moet ontslagen. Nou, eens kijken naar voorbeeld. U noemt nou een schoolassistent. We hebben er hier een, mevrouw Visser. Wat doet u op de school? Ik vul veel gaatjes in voor leerkrachten die de klas niet uit kunnen. Ik haal bij de kopieer veel voor ze. Ik leg werk voor ze klaar. Maar ik werk in de onderbouw. Er zijn ook als kinderen die een ongelukje hebben. Ik kan de klas uit om het te verschonen. Is het belangrijk voor u dat u die baan heeft? Ja, voor mij wel. Waarom? Ja.
om weer in de maatschappij een baan te hebben en niet thuis te zitten. En ik had een uitkering en ik ben blij dat ik daar af ben. En juist door deze melkbaan ben ik aan een baan gekomen. Ja, maar de melkbaan geeft iets meer, hè? Geeft soms 120% van minimumloon. Ja, maar het was voor mij heel moeilijk om een baan te vinden. Mijn leeftijd sprak niemand meer aan. Mijn diploma's waren verouderd. En nu heb ik toch weer een baan gekregen door die melker. Meneer de Jonge, u bent ouder. Dus uw kinderen zitten op school bij mevrouw Visser. Wat zou het voor u betekenen als mevrouw Visser en de andere melkbanen verdwijnen? Nou, ter enige toelichting. Mevrouw... Is klasassistent op de Bottenhoef, dat is een school in Amsterdam-Noord. En Elene en ik hebben er bewust voor gekozen in Amsterdam-Noord te blijven wonen. Dat vind ik een interessante locatie, hè? Met alle gegevens van dien. Dat betekent dus dat wij onze kinderen naar de Bottenhoef sturen. Dat is een multiculturele school met 33 nationaliteiten van de oude achtergrond. Op een kinderbestand van 250 leerlingen. Nou, in principe hoeft het helemaal geen knooppunt te zijn. In de praktijk blijkt het ook helemaal geen knooppunt te zijn. Want, wat blijkt in de praktijk, er worden twee goede maatregelen getroffen op schoolniveau. Enerzijds de groepsgrootte, daar is wat aan gedaan. Dus de groepsgrootte is heel acceptabel. Mm-hmm. Aan de andere kant hebben we natuurlijk ook het fenomeen van de melkbanen. Dat betekent dat de leerkrachten worden ontlast van een aantal taken, administratief, dan wel in ieder geval niet met onderwijs te maken. Maar wat zou het nou voor gevolgen hebben als dat niet meer kan? Als die melkbanen worden afgeschaft, heel concreet, dat betekent dat de onderwijzers een hogere werkdruk krijgen, met oneigenlijke taken worden belast. En dat het de kost gaat van de kwaliteit van het onderwijs. Ja, dus dat betekent dat wij als kritische ouders de school natuurlijk daarop aanspreken van de kwaliteit van het onderwijs. En dat wij wellicht in overweging nemen van nou, zijn we nog wel blij met deze school? Moeten we niet misschien eens kijken naar een andere school? Ja. Mevrouw Bakker, u bent hoofd van die school. Ja. Nou, als ik het zo hoor, is mevrouw Visser van groot belang voor u. Heel groot belang. Ik zou er een vaste dienst nemen, hoor ik meneer Rutte al zeggen. Ik zou trouwens willen weten hoe lang mevrouw Visser al in deze baan zit. Hoe lang zit u er, mevrouw Visser? 3 jaar. En is er met u afspraak gemaakt, mevrouw Visser, dat u deze baan gaat doen, wat uitermate nuttig werk is? Laten we dat met elkaar even vooropstellen. Dat ga ik ook niet ontkennen. Dat is natuurlijk nuttig. Maar zijn er met u afspraken gemaakt wat u hierna zou gaan doen? Hoe het mogelijk is om uit deze situatie, die u helpt om weer zeg maar in dat arbeidsproces terug te komen, om vervolgens weer naar een gewone baan uit te stromen? Is er een afspraak met u gemaakt? Er worden afspraken over gemaakt en daar is inderdaad over gesproken. En ik krijg ook mogelijkheid om cursus te gaan volgen. Mevrouw Bakker, dan raakt u er sowieso kwijt. Ja, dus na de verkiezingen ben ik iets anders gaan denken. Want ik wil ze natuurlijk niet meer kwijt. In principe vind ik dat doorstromen heel erg interessant. Want daar zijn die banen ook voor gecreëerd. Maar nu is het zo, raak ik haar kwijt, kan ik het gaatje niet opvullen. Ik heb 5 melkbanen heb ik in de school zitten. Administratie en conciërge, nou, dat is ook van uitermate groot belang. Ik kan ook de vuilnisbak buiten zetten, hoor. Maar ik denk dat mijn taken toch iets anders en op een andere manier, op een andere plek, beter tot zijn recht komen. En dat geldt ook voor de leraren. Ja. Dat is een belangrijk effect van het kabinetsbeleid. Ja. Want we zien in Utrecht dat de doorstroming eerst iets van 12% was en nu nog maar iets van 3%. Het is gekelderd. Dus want al die instellingen willen natuurlijk al die mensen vasthouden die zo belangrijk en zijn meneer Rutte, voor de organisatie van het werk. Een van de prioriteiten van uw kabinet? Onderwijs. Absoluut. En daarom is het ook interessant om dit geval iets verder uit te diepen. Amsterdam-Noord, zei u, komt u vandaan. Cultureel, een leerkrachtentekort, een hoge werkdruk. Zeker. En dan gaan de ID-banen straks. Hè, als ik het goed zou doen en ik zou mevrouw goed opleiden en door laten stromen naar een reguliere functie, als die er al zou zijn, want de werkeloosheid stijgt ook weer. Dus ik denk, het lijkt mij dat die regeling op zich al in stand. Maar hoe houdt u ze dan vast? Ik hou er vast door uitermate tevreden te zijn. En alle leerkrachten die zijn altijd met een rondje te gek uitermate tevreden over de ontlasting die het brengt in het onderwijs. Ja, maar hoe houdt u de melkbanen vast? Ook als ze eigenlijk... Ik heb er wel een trucje voor gevonden. Je mag een hele kleine beloning mag je extra op het salaris geven zonder dat ze uit de regeling vallen. Zo belangrijk zijn. Dit is dus heel gevaarlijk wat ik nu hoor. Dit is nou precies wat er misgaat de laatste paar jaar. En dat moeten we toch even over praten. Op het moment dat mevrouw Visser was uw naam. Te lang. En te lang is dan, ik vind 3 jaar al behoorlijk lang in zo'n melkbaan. Als u te lang in zo'n baan blijft zitten, terwijl u eigenlijk geschikt bent, en het blijkt landelijk bekeken dat ongeveer 1/3 van het bestand in melkbanen onmiddellijk toe is aan een baan in de normale arbeidsmarkt. Als u te lang in die baan blijft zitten, kan de volgende bijstandsgerechtigde niet instromen in uw baan. Dat probleem doet zich op grote schaal in Nederland voor.
Het tweede, wat ik toch wel tegen u... Maar nou trap ik u toch op enige inconsequentie. Want er is helemaal geen sprake van doorstroming als het aan u ligt, want die vacature wordt niet vervuld. Zeker wel, want dat is mijn tweede punt. Ik zou het hoofd van de school, u bent het hoofd van de school, begrijp ik, ja. en een ouder. U zit waarschijnlijk in de oudercommissie of bent anderszins actief bij de school betrokken. Ja. Ik hoop, en dat zie je op veel plekken in Nederland nu gebeuren, dat ook in uw gemeente de wethouder of de wethouder van de deelgemeenteraad met u als school afspraken gaat maken om het volgende te doen. Te zeggen dat budget, dat geld wat beschikbaar is voor melkertbanen, waar ik vroeger niks anders mee mocht dan mensen aan zo'n melkertbaan helpen, kunnen wij tot afspraken komen, u als school of als sector van scholen in zo'n deelgemeente, en wij als deelgemeente of gemeenteraad, om op een andere manier die twee dingen te bereiken. Dat belangrijke werk blijft gebeuren, maar dat tegelijkertijd, en dat is echt wat we met dit kabinetsbeleid proberen, dat die uitstroom, dat die overgang van gesubsidieerde arbeid naar een normale baan, dat die ook plaatsvindt. En dat tweede is op dit moment blijven steken. Dat moet u doen als wethouder. Ja, dat is allemaal prachtig wat ik moet doen. Maar ik kijk in eerste instantie ook, wat komt er ineens uit de lucht vallen? En dan zie ik gewoon een maatregel van 9 miljoen minder geld. Ja. En voor dat 9 miljoen minder geld, met die prachtige beleidsvrijheid, moet je ineens al die mensen die nu belangrijk maatschappelijk werk doen aan het werk houden. En dat is onmogelijk, want heel veel... Moet u nou mensen gaan ontslaan die nu een nuttige functie vervullen? Nou, wij proberen er alles aan te doen om dat te voorkomen. Dus we hebben ook met de en mensen afgesproken lukken? Geen extra vacatures invullen. Maar die organisaties, die kleine kwetsbare organisaties, denk ik dat er gewoon een aantal mensen gedwongen ontslagen uiteindelijk moeten worden door de organisatie zelf. Ja. Want als er twee van de drie weg zijn en die organisatie die drijft, en er zijn er heel veel in het land, in het hele land, die organisatie die drijft op een aantal van dat soort mensen, dan valt die organisatie in elkaar en dan moet de laatste ontslagen worden. Als het nu gaat om wat de heer Rutte zegt, dan zit er één lek in het verhaal, een groot lek. Dat is dat veel van de gelden alvast liggen in die loonkostensubsidies. Dat kan je niet zomaar veranderen, dat ligt alvast in vaste afspraken. Dat nog naast die enorme bezuinigingstaakstelling. Want die wordt wel doorgegeven. Wat meneer Spekman bedoelt is dat de subsidie aan de werkgever wordt gegeven om mensen in dienst te nemen die langdurig werkloos zijn. Die vervalt ook, waardoor ook die stimulans gaat ontbreken om mensen op te nemen. Ik ga even naar een ander belangrijk beleidsterrein van uw kabinet. Zeg het eens. Ik neem aan dat u naar de zorg gaat. Heel goed. Ja. We gaan naar meneer Van Winden. U werkt... Als melkertier, dat is een troetelnaampje voor een melkbaan. Ja. Als melkertier werkt u in een verpleeghuis. Wat doet u daar? Ja, ik ben een ondersteuning van de verzorging. Dus ik zal me tot u richten. Graag. Ja, het is eigenlijk te veel om in een paar woorden samen te vatten wat onder ons werk verstaan wordt. Wat er onder onze taken staat. Maar u was bejaarde bijvoorbeeld? Nee, dat valt onder begin bij helpende. En of, dus het is echt het ondersteuning. Ja. Is echt de ondersteuning van de zorg. De verzorging. Ja, maar wat doet u dan precies? En daarnaast bedden opmaken, koffietheerondes. Met mensen naar de supermarkt gaan, naar de markt gaan. Ja. Sociale praatjes. En vooral dat sociale aspect, dat vind ik is toch best wel belangrijk. Het is dan waar je de afgelopen jaren... Als maar reportages van op televisie heb gezien hoe erg het is dat er zo weinig personeel is in het verpleeghuis om juist dit werk te doen. Nu is er zo'n subsidie voor banen in de... Het is eigenlijk hetzelfde verhaal als in het onderwijs. Ik heb bijvoorbeeld als achtergrond dat ik ook een tijdje in de bijstand heb gezeten. Ja. En verschillende diplomas heb ik, maar het was op persoonlijke vlak dat het niet lukt om een reguliere baan te krijgen. Ja. En toen ben ik op een gegeven moment, het is heel laagdrempelig die... melkertbanen. Dus toen ben ik op een gegeven moment doorgestroomd in zo'n regeling. Ik kan wel thuis blijven zitten en alleen gaan solliciteren waar ik voor geleerd heb. Ja. Wat zou je nou tegen meneer Van Winden willen zeggen? Wat ik ook hier hoop is het volgende. We willen twee dingen bereiken. We willen bereiken dat dit belangrijke werk blijft gebeuren in die sectoren. En meneer Spekman doet zichzelf echt tekort. En ik ken hem iets langer inmiddels. En ik weet dat het een goed bestuurder is en een creatief bestuurder. Als hij bij de pakken neer gaat zitten en accepteert dat er, zoals hij zei, maar 3% uitstroom nog is uit deze melkertbanen. Want als hij, zoals in andere steden nu... Ik heb gezegd dat is nu het feit, door de maatregelen die zijn afgekondigd door het kabinet, dat iedere werkgever natuurlijk heel voorzichtig wordt en zegt van ja, maar ik laat mijn mensen niet meer zomaar vertrekken. Dus alles wat in gang is gezet... Die houden ze vast. Andere gemeentes, maar andere gemeentes, en dat kan ook uw vraag helpen, in andere gemeentes wordt er nu overleg gevoerd.
met die sectoren om te zeggen... Ook. Maar dat doen wij ook. Ja? Maar ergens komt de rekening. Ergens komt de rekening van de bezuiniging die door het Rijk is ingeboet. Ja, er wordt niet overal bezuinigd, dus het is nog steeds een keuze. Meneer Donker, u bent de baas van de instelling van het verpleeghuis. Ja. Ik hoorde u zeggen van, dat de instelling dan uit eigen budget wat melkbanen in dienst moet nemen. Dat zou ik graag willen doen. Maar ik kan u verzekeren dat het budget van de zorg zo is vastgesteld dat er geen enkele mogelijkheid bestaat om daar extra mensen voor in dienst te nemen. En dan zouden we heel creatief daarmee bezig zijn. En dan zou dat lukken, dan had ik al lang veel meer handen aan het bed gehad. Dus die oplossing is voor de zorg niet haalbaar. Ik begrijp dat probleem, dat vooropgesteld. Ja. In het onderwijs ligt dat iets anders, omdat er in het onderwijs wel ruimte is nog steeds. En ook ruimte komt. In de zorg ligt dat anders. In de zorg, wat je nu ziet in gemeentes, wat gemeenten doen met zorginstellingen, is afspraken maken en zeggen, kijk, doe het volgende. Je hebt op dit moment bijvoorbeeld 6 mensen in de melkertbaan. Er is een uitstroom in zo'n gemeente, zoals in het geval van Utrecht tot voor kort, van normaal gesproken op jaarbasis 15-20%. Voor de... Nou, Utrecht zit aan de hoge kant, maar u kent de cijfers. Maar goed, even terug naar dit voorbeeld. Om de bezuiniging te realiseren hebben wij een uitstroom nodig op vanaf ongeveer dit moment van 10%. Als die uitstroom gewoon doorloopt, en dat is echt op heel veel... meer als ik u begrijp. Dat is op heel veel... Wat zegt u? Op een gegeven moment geen instroom meer, want als ik begrijp, zet hij gewoon de subsidiekraan dicht. Nee. En dan. Nee, er is geld, er is nu 2 miljard beschikbaar en er blijft volgend jaar 1,7 miljard beschikbaar. Dat betekent ook, maar toch even belangrijk. Ja. Dat betekent ook in dit geval dat zo'n gemeente met u als instelling een afspraak kan maken en kan zeggen. Je had 6 melkertiers. Mensen in melkertbanen. Ja. Ik vind het eigenlijk een rot woord, maar u gebruikt het net weer. Ja. Mensen in melkertbanen. Er is een uitstroom. Op het moment dat jullie op een gegeven moment op 4 zitten, we hebben voor die bezuiniging hebben we -1 nodig, dan is er dus ruimte om een creatieve afspraak met u te maken en te zeggen, er zijn andere werklozen die nu niet aan de bak komen, die niet kunnen in zo'n melkertbaan kunnen terechtkomen, omdat er mensen te lang in die banen blijven zitten. En dan is het dus mogelijk om daar maatwerkconstructies voor te maken. In die opzet leggen wij dus als gemeente, pakken wij de rekening van het Rijk, 9 miljoen voor Utrecht. Vervolgens schuiven wij die door naar de instellingen toe en zeggen van nou, dat gaan we eens creatief met jullie doen. Maar hoe doen we dat met die sportverenigingen? Nee. Hoe doen we dat met die culturele instellingen die alleen met vrijwilligers werken? Dat zijn er heel veel. Hoe doen we dat met die zorg die zegt dat geld er niet voor hebben? Ik wil u toch heel even uitleggen hoe dat in de praktijk in de zorg gaat met het aannemen van melkertbanen. De mensen komen binnen en zonder enige achtergrond en ervaring in de zorg krijgen in een korte periode een introductiecursus. Gaan vervolgens een jaar op een van de locaties aan het werk en blijven gevolgd worden door praktijkbegeleiders. En na dat jaar worden ze gecertificeerd op het niveau 1. Om in de gezondheidszorg aan een reguliere baan te komen met de zorgvraag van heden ten dagen. Mensen komen met een grote zorgvraag in verzorgingshuizen en verpleeghuizen binnen. Heb veel hulp nodig. Zul je moeten opleiden. Ja. Nou, vervolgens kunnen de melkertbanen een stap verder, niveau 2, bejaardenhelpende en niveau 3. Pas dan zijn ze verzekerd van een baan in de zorg. Want dat betekent ook dat ze aan de kwalificatie-eisen kunnen voldoen, zoals we de zorg moeten geven. Maar u zult met meneer Rutte eens moeten zijn dat die banen ooit bedacht zijn om na verloop van tijd naar een gewone baan door te stromen. Ja, en als ik u zo hoor, en dat geldt eigenlijk ook voor mevrouw Bakker bij het onderwijs, dan denken ze, nou weet je wat, we houden ze lekker hier. Nou, en we houden die subsidie. En wij zitten voor een dubbeltje op de eerste rang. Dat kan meneer Rutte natuurlijk ook niet verkopen. Nee. Met dat verschil. Meneer Gardenier, u... Ik heb ook al eens aan gedacht wat wij als ouderen dan moeten. Ja, u woont in dat verpleeghuis, hè? Ja, ik woon in dat verpleeghuis. Dan zal die banen wegvallen. Wij hebben daar een instelling van 80 bedden. Nou, er moeten elke dag al zo 15 bedden verschoond worden, willen ze in 5 dagen rond zijn. Wie moet dat dan doen? Ja, meneer Rutte. Maar heel belangrijk, allereerst die bezuiniging die over de hele begroting plaatsvindt, vindt ook op dit stuk van de begroting plaats. Betekent niet dat er geen geld meer is. Ik zei net al, er blijft waar nu 2 miljard beschikbaar is, 1,7 miljard beschikbaar. Minder. Dus dat is minder. Nee, dat is minder. En daarom zeggen wij het tweede ding. Gemeentes, pak die ruimte die jullie nu krijgen, waar jullie altijd om gevraagd hebben, waar ook vorig jaar alle onderzoeken op gewezen hebben, dat daar behoefte aan was. U zei het net zelf ook. Het is gebleken dat mensen worden vastgehouden in die gesubsidieerde banen. Maar omdat het nodig is. Ja, dat omdat ze anders... Meneer Garnier, wat zou er gebeuren? Vorig jaar gebeurde dat ook al. Die mensen gaan allemaal weg. Ze moeten weer terug naar een uitkering. Dat is niet nodig. Waar wou je ze dan mee betalen? Als de gemeente... Wat er in het verleden, wat je nu ziet, is dat mensen die ingesubsidieerd... Als ik nou een slager word, dan komt hij toch automatisch weer in de WW? Ik kan één tegelijk luisteren, sorry. Nou, de vraag is concreet. Als meneer Van Dinder dat werk niet meer kan doen,
Dan valt hij toch weer aan de uitkering? Nee, dan heeft die gemeente heeft een groot deel, ik weet niet welke plaats u woont. Ja, Spijkenisse. Spijkenisse. Spijkenisse heeft een stuk van dat budget van 1,7 miljard om mensen aan de slag te helpen. Dat betekent dat uw gemeente met u hopelijk aan tafel gaat zitten en zegt, u heeft die ervaring nu in die verpleging of in het verzorgingshuis. Daar heeft u dingen geleerd. Wat is nou een logische volgende stap om u verder te helpen op weg naar die arbeidsmarkt? Maar ja, dat moet wel het doel zijn dat u uiteindelijk naar die arbeidsmarkt doorgaat. Want daar was dat geld voor bedoeld. Zeg, u kan het mooi vertellen, maar zo werkt het in de praktijk niet, hoor. Als lokale overheid. We hebben minder geld om dat te doen als lokale overheid. En we laten een kans lopen om de mensen die nu dit werk doen, die kans te bieden om verder te groeien en uit te stromen. En we zien dus in Utrecht dat dat wel kan werken. Meneer Van Binden, sluit u uit dat u volgens het systeem wat meneer Rutte vertelt? Want dat is toch een reële optie. Hè? U gaat naar de gemeente en de gemeente gaat met, zij het ander geld, proberen u aan de slag te reguliere baan te komen. Ja. Dat is toch een optie? Waarschijnlijk is er nog wel in uw geval een tussenstap nodig. Dat sluit ik niet uit. Ik ken uw geval onvoldoende. Dan zouden we iets langer moeten spreken en daar is nu de tijd niet voor. Maar er is waarschijnlijk wel een tussenstap nog nodig. Stel als dat gebeurt. Maar dat is wel de praktijk in veel gemeenten waar dat goed loopt. Stel als ik door zou doorstromen naar een reguliere baan, wordt niet mijn plaats opgevuld. Nee, met andere woorden, de taken welke ik nu uitvoer, komt uiteindelijk op de verzorging neer. Meneer Gardeniers, en daar heeft de verzorging gewoon geen tijd voor. Wat zou het betekenen voor de mensen in uw instelling? Een onnoemelijke terugslag. Ik bedoel, die mensen die daar nu lopen met een melkerbaan, ze brengen de mensen naar beneden om te eten. Omdat ze niet sociaal op die kamer kunnen blijven. Er zijn een hele hoop mensen die gevoerd moeten worden. Er boterham klaargemaakt. We hebben zelfs 2 blinden in het huis die gevoerd moeten worden. Dat wordt allemaal door die mensen met een melkerbaan gedaan. Want degenen die dan zogenaamd de zorg zijn, die hebben wel wat anders te doen. Dus dit is de concrete vraag. Wie gaat dat doen als meneer Van Binden er niet meer zit? Ja, wie gaat meneer dat nou doen als u hoort ook in Spijkenisse? Ja. Nee, hij zit in Utrecht in het verpleeghuis. Hij woont in Spijkenisse, maar hij werkt bij ons in Poort. Okay. Ja. Dus in concreet, dat Utrechtse huis, wat uw wethouder zou kunnen doen. Hij is niet Utrecht. Nee, niet Utrecht. Sorry, ik dacht dat het de wethouder was die hier vanavond in ons midden is. Wat uw wethouder kan doen, of zijn ambtenaren, is met uw verzorgingshuis of zorginstelling waar u op dit moment verblijft, afspraken maken en zeggen, we hebben minder geld en we willen meer mensen aan het werk helpen. Wat moeten we nou doen om toch dat belangrijke werk wat daar gebeurt overeind te houden? En nu uw antwoord. Er blijft een stuk van dat budget, zal ongetwijfeld die gemeente blijven gebruiken om mensen op zo'n gesubsidieerde baan te zetten. Ja, hopelijk met veel meer doorstroming, veel snellere uitstroom. Er is minder geld en dat betekent dat een stuk van dat geld gepakt zal worden om te zeggen, die mensen die geen grote afstand hebben tot de arbeidsmarkt, maar een zekere afstand hebben tot de arbeidsmarkt. En op dit moment eigenlijk alleen maar in zo'n afstand tot de arbeidsmarkt, dat begrijp ik niet. Sorry, jargon, dat zou ik vanavond niet gebruiken. Nee. Komt erop neer dat mensen niet onmiddellijk zelf via solliciteren makkelijk aan de slag kunnen komen en een duwtje in de rug nodig hebben. Zo'n melkertbaan is eigenlijk bedoeld voor mensen die een zware duw... Maar wie gaat nou dat werk?